Ja, van harte welkom bij Vloggen met Marco. We staan nu in de Twinkerdom en ik ga jullie alle beesten proberen te laten zien die jullie leven. Tot zo! Ja, van harte welkom terug in het zwembad met Vloggen met Marco. En zoals jullie zien valt de drukte wel mee. Ik ben ook van de waterbaan geweest al. Dat laat ik jullie zo zien. En van die mooie dieren. Dus blijf vooral kijken.
Oh oh.